Even zien. Oh. Nou, daar gaat hij. Goedemorgen, Rasbriek. Oh, oké. Ja, dat doe ik doe ik hem open. Hoe sterk is de eenzame fietser, hoe kromgebogen over zijn stuur tegen de wind. We gaan vandaag voor het eerst los, dus het is voor ons nieuw, voor jullie nieuw. Zichzelf Dus het is allemaal spannend vandaag. Hoe zelfbewust de voetbalspeler die voor de ogen van Goeiedag. het publiek de wedstrijd wint. Ja, super. Dankjewel en een fijne wedstrijd. Zich kampioen baant. Fijne wedstrijd, heren. Hoe lang ver genoeg de zakenman zonder mededogen die concurrent verslagen vindt. We hebben een keer de fiets neerzetten volgende Zelf keer. haast failliet gaan. En ik zit hier tevreden met die kleine op mijn schoot. De zon schijnt, er is geen reden. Met rot weer en het harde wind te gaan fietsen met het kind. Als hij maar geen voetballer wordt, ze schoppen hem misschien half dood. Sst. We zijn mooi aan het afbreken. Juitje, goedemorgen. Hey, ik moet nog bedanken voor mijn kleinzoon, hè? Wat? Ja, aanvoerdersband heb je gegeven aan mijn kleinzoon. Is dat een kleinzoon? Ja, Oh, nee, natuurlijk. Ja, hij was hier bij de kidsclub, toch? ja. Ja, hij vroeg aan mag ik mijn aanvoerdersband, dus zag ik het. Was je er blij mee? Ja, jongen, ik moet zo een verdieningskast voor hem kopen. Ja. Het is eigenlijk heel rustig hier. Alle vrijwilligers zijn in principe weg. En vroeger was als er wat was, iemand op Noord of Zuid of West, die kwamen allemaal bij mij in mijn kantoortje. Ja, dat kan nou helemaal niet meer. Iedereen moet er ook aan wennen. Ja, er moet geld verdiend worden, dat is makkelijk zat. Of je nou op een voetbalclub zit of bij een bedrijf, het moet geld verdiend worden. Vroeger deed ik het altijd met Klaas, mijn collega daar. Ja, die kon de vernieuwing niet helemaal tegen. Kon er niet meer tegen. Ja, nou ja. Misschien komt het ook dat ik het niet meer tegen kan. Dan heeft hij gelijk gehad. Zo. Ja. Mooi. We hebben voor vandaag de bijzonderheden. Excelsior komt om 6:15 al. Oké. En om 6:30 komt onze eigen spelersbus. Vroeg. Dus Excelsior is vroeg, die zijn Ja. deze keer als eerst. Rot. En dan hebben jullie nog 2 bonnetjes. Kunnen jullie hier na de tijd in het werkcafé nog even wat te drinken halen. Ja, top. Om even de dienst af te sluiten. Heel veel succes. Top, jullie ook. Ik ben altijd van de club. Ik vond het altijd leuk om bij de club te zijn en de voetbal te zien. En op een gegeven moment bedacht ik, ja, maar zij doen ook heel veel voor ons. Maar dat moet altijd gedaan worden door vrijwilligers. Ik wil wel iets terug doen voor de club om het weer naar een hoger level te brengen uiteindelijk. Want als wij er niet zijn, kan er geen wedstrijd gedraaid worden. Hiervoor stopt de spelersbus, maar daar staan er ook security lui nog bij. En die komen dan hier naar binnen, zeg maar, de spelers. Dus dit is echt het hoofdgedeelte. Dus hier stopt de spelersbus en dan kunnen ze uitstappen. Ja, Excelsior, Cambuur, allebei. Nou, dit is dan de ingang Noord. Meestal met de uitstroom heb je daar wel een beetje last van. Niet dat ze kwaad zijn, alleen met de verkeersstroom moet je juist even tegen zich zeggen, hey jongens, even stoppen. En wij kunnen auto's weer doorlaten. Maar ja, de meesten zijn het wel gewend en het loopt wel. Ja. Iets
verder. Ja, ik hoop natuurlijk dat iedereen zoveel mogelijk de club gaat supporten. En gewoon dat er volle stadion komt en dat er meer sfeer komt. Dat er meer sfeeracties mogen komen als het af is. Want het is nog niet af, dus je mag nog niks. Maar als dat gebeurt, als dat mag weer... Ik denk dat je dan een heel mooi stadion krijgt. En ook gewoon de sfeer op elke tribune mee gaat krijgen. Zo steekt het een beetje in elkaar. Het is nog niet helemaal af, zo te zien, met het parkeerterrein. Maar ja, dat is pas als het stadion pas af is. Weet je, dat is het mooie. Het is nog in een proces en dat is mooi. Ja. Deze knippert af en toe even. Helaas. Theeapparaten, die thee-dingen, hadden ze precies onder de brandalarm. Of vandaar dat het afging. Maar moet je nagaan, er gebeurt uiteindelijk niks. Nee. De opruimingsdienst gaat uit, maar er gaat niemand weg. Nu zegt, wat gaan we doen? Ik zeg, nou, we hebben de hele bovenste verdieping nagekeken, er is niks. Er is niks, nee. Maar goed, het kan ook stof zijn, hè? Het kan alles zijn, hè? Ja, dat is mooi ook. Maar goed, nou bleek dus dat de tekenoptie boven niet. Die damp ging er door. Iedereen moet even wennen. En dat zal echt wel 1 jaar, 2 jaar gaan duren voordat iedereen zegt van jongens, kom. Nou ja, het is toch beter dat we het gedaan hebben. Zie je dan zo'n stadion vollopen. En dan denk je van ja, het lijkt toch wel mooi. En dan begint het te juichen. En als ze begint te schreeuwen, dan denk je, daar ook koester je, dan denk je, oh, dit is wel echt mooi. Haha, jongen. Ja, daar moet ik langs. Is hij open? Ja. Top. Oh man. Hoi. Mag ik van jou een frikadelletje? Top. Saus bij? Ja, curry en mayo. Top. Ah, kijk, super. Top, dankjewel. Yes. Bij ons aan de
zijn heel veel oude vrijwilligers ook weggegaan. Dus ja, het is allemaal meer een bedrijf geworden dan een club. Deze man hebben ook altijd met Cambuur altijd werken. Ja. Heb je er nog helemaal niks mee? We moesten bij een vaste dienst op een loonlijst. Ah. Ja, dat willen wij niet. Ja, nee. Dat we bij 4 man, Ja. met 6 man eigenlijk beveiliging in het hek. Ah ja. En toen dat nieuwe stadion er kwam, dan moesten wij op een loonlijst. Ja, dat is niks. Anders was het natuurlijk een beetje... Ja, ik wat onder de tafel, weet je wel. Precies. Ja. Wat bij de meeste clubs gebeurt hoor. Maar, Ja, tuurlijk. Ja. alles is met handen tegen even. Hè. Ja, dat is het. Wij weten wie de rotte appels binnen. Ja, dat dus. Dus dat hou je in de gaten. Ja. En dan met die jonge jongens die niemand kennen. Nee. Die werden continu daar. Ja, nee, tuurlijk. Dat wordt alleen maar slanderij straks. Denk ik dan. Dus wij doen helemaal niks meer. Nee, snap wij hebben een seizoenkaart gehad en we gaan op de tribune zitten. Lekker toch? Nou ja, ik vind dit stadion ook mooi gebouwd. Ook voor de uitsupporters, ook voor het thuispubliek. Ja. Dichter op het veld. Ja, 100%. Ja, alleen de sfeer moet nog komen een beetje. Rond. Als je dan dat ploegje daar hebt en die Ja. heel mooi is zo, Ja. dan merk je wel dat dat echt wel goed zit hoor. Ja, Dat hè? langzamerhand wel steeds. Ja, De dat is mensen mooi. die vinden het wel hartstikke leuk. Ja. Ja, mijn hele familie is bij de club. De vrouw wordt nu wat minder, want ja, het vrijwilliger is weg, horeca. Nou, en mijn dochter die zit nog in ticketing. En eigenlijk de hele familie, al mijn kinderen, de rest gaat meestal allemaal rustig. Hé, wat je? Als een echte supporter die zegt van, nou ja, ik neem mijn kinderen mee, ik neem mijn vrouw mee, dat zal wel blijven. Dus daar zal het niet aan liggen, denk ik. Ik denk, ik krijg ook een kusje. Ja, je snoepje. Lekker op donderdag. Nog een kusje. Dat kan ik niet lachen. Heb je nou ook al wat van je hok? Nee. Volgende week gaan we er wel vanaf. We gaan nu nou op de wedstrijd hebben we nu op maand op de... Vast. Ik zeg het al een keer, maar ja. Ja, zou gek zijn als het. Mijn klokje gaat mee, mijn tegeltje gaat mee. Nou ja, dit gaat allemaal niet mee, ik krijg allemaal nieuw. Dus, nou, verder mijn gereedschap en mijn koelkast moet mee, dat is belangrijk. Hè? Voor de derde helft. Denk je, over het kantoor, denk je dat het nog spannend wordt of niet? Nou, dat denk ik niet. Nou, Is niet het is er nog niet, wat we het al. het is er nog niet. Nee. Vind je het niet vervelend? Ik vind het wel vervelend, maar ja. Daarom heb ik dus ook gezegd, van als. Dan is het gebeurd. Toen het stadion begon te bouwen, toen de heipaal rond, nou, tekeningen liggen er. Nou, waar komt, ja, jullie hockey komt wel. Tot aan de dag vandaag was er nog niks bekend wat het hockey kwam. En ik moet het echt hebben, gewoon heel simpel, want ik moet zoveel dingen regelen. Iedereen heeft wel ruimte. En waar is mijn ruimte? Ik wou eigenlijk de 25 jaar nog voormaken bij de club. Maar als het niet zo loopt als ik het gewenst heb, nou ja, dan zeg ik ook gewoon naar u. En dat is klaar.
een keer geluk hebben, toch? Als je er niet in gaat, oh, nou, dan vreet ik niet boos zijn. Tot straks de tijd gekomen is dat ik ook op nou, dan ga ik ook op de tribune zitten. We moeten dit oude stadion nog achter ons laten. Ik zal straks nog even zien dat de masten naar beneden gaan. Yes, allemaal even aandacht, alsjeblieft. Voor mij hebben wij inmiddels sinds, ik denk 10 jaar geleden, zoveel laatste seizoenen meegemaakt, zoveel laatste evenementen meegemaakt. Laatste wedstrijd, dat was iedere keer de laatste keer, maar steeds bleek het niet de laatste keer. Maar nu gaat het toch echt de allerlaatste keer zijn dat wij als organisatie in dit stadion iets organiseren. Vandaag kunnen al onze sporters die dat willen hun stoel ophalen. Sorry, bijna dat zeggen? Ja, jij maar even een emmertje uit. XS, nou laten we. Die kan ik op mijn pink winkelen. Staat je wel? Staat hij? Ja. Oh, opa nou. Dit is het. Hij wil niks. Dat past hem mooi. Omdraaien. Ja, weet je, gaat het net om mijn hoofd zetten. Nee, ik weet van niks. Niks meer aan doen, Fax. Maar ook. Ik ben benieuwd hoe snel het vanmiddag dan gaat, want als dit nog rustig is, dan... De verdriet, de tranen, de promotie, het slecht voetbal, het goed voetbal. Het is eigenlijk het hart van de stad. Om te groeien moet je een nieuw stadion, moet je gewoon wat nieuws. Alleen je haalt het wel uit een gebied van de stad wat al zo lang er zit. Ja, dan ga je naar iets nieuws, ga je meer een bedrijf worden in plaats van de club. Het is allemaal aftasten. En dat geeft zeker heimwee. Zo, alsjeblieft. Zijn ze? Perfect. Nou, tof. Nou, even filmen. tuurlijk. Dankjewel. Kan altijd. Hartstikke goed. Alsjeblieft en veel plezier ermee. Dat gaat lukken. Nou, top. Fijne dag. Hey, fijne dag nog. Doeg. Dat is de keel. Leegte. Even het woonskip nog. 21 en 22. Dan gaan we daarheen. Uiteindelijk gaat het goed komen. Het is zeker een goede keuze voor de club om deze keuze te maken, om te groeien. Want anders blijf je alleen maar hangen in het oude. En dat is wel soms moeilijk. Ja, daar bovenin zijn ze ook alles aan het los flexen. Wat een kutweer. Treft hier, hè?
het stijl in je hoofd houden als je het laatst gezien hebt. En daarna moet je er niet meer heen. Dat doet alleen maar scheer. Je ziet eigenlijk gewoon het stadion wegvallen. Het echt stil aan de overkant, dat is voor mij wat is nu gebeurd. Zo. Lekker zootje. Ja, ga maar joh. Ik red me wel met die deur. Ik krijg de deur niet op slot. Nou, ik zie je straks. Ja, maar niet, dan toch. Godverdomme. Die goal weer met te komen. Ik ga dus net op slot. Nou, tot later. Later. Nou, dit is het kantoorruimte dus. Deze kant, die kant. Ze zijn al ingericht, maar nog niet, ze werken nog niet hier. Ik heb nog geen plekje. Die discussie gaan we volgende week wel weer aan. Kijk, iedereen heeft zijn plekje nu. Behalve wij. Of je nou jeugdopleiding hebt of de grasmaaier. Iedereen heeft zijn plekje. Behalve wij. En dat heeft heel erg zin genomen. Nou, het is wel even kijken hoe we er nou uitkomen met z'n allen. Normaal is het helemaal geen probleem, maar ja. Ze waren ons even vergeten. En dan krijg je dus dit. Nou, dan gaan we even naar binnen kijken. In mijn ogen is gewoon dat het volksclubjegevoel, dat gaat er een beetje af. Het is puur zakelijk geworden en dat moet ook, anders komen we niet verder. Maar het echte vrijwilligersgevoel is er niet meer. Ja, het is niet helemaal zoals wij het wouden, maar we zijn er wel uitgekomen hoe het moet. Oké. Vertel eens. Nou, wij hadden bepaalde gedachten qua vierkante meters voor onze eigen kantoren. Alleen dat is ook weer ingekort met een aantal vierkante meters. Maar uiteindelijk zijn we tot een compromis gekomen wat dat betreft akkoord. Goed zo, Gerrit. Wij zijn volle sporters als dan de hazes. Moet er nog zweten ook. Dat heb je je leven nog nooit gedaan, dan moet je nou zweten. Nou goed. Nou, dit is ons kantoor. Tje. Volgende week het plafond erin waarschijnlijk. Nou, dat voeren we, dat kunnen we zo leggen, dat is ook klaar. Dat kunnen we er wel in. Meid. Hey, lees die kwast? Er ligt een kwast. Toen hij dat zei. Kwast. Pak je maar die rand even aan de onderkant. We moeten allemaal zo doen. Anders gaat het niet gebeuren. Kost te veel, hè? Maar een uur, hè? Ik vind het jammer, maar goed. Ik ben met pensioen, ik heb tijd genoeg voor. Ja, en nu moet je even doorzetten en dan is het klaar. Dat voelt denk ik heel lekker. Dan ga ik weer lekker elke dag hier even heen en dan hebben we geen stress meer erover.
Zo, dat werkt. Top. Mooi. Had jij mijn tasje en zo? Ja, dat heb ik. Top. Je merkt dat iedereen toch wel blij is dat je er bent. En dat zonder jou en het team een wedstrijd niet door kan gaan. En dat is wel heel belangrijk voor een club. Als alles kwaad goed gaat, dan bij mijn gezondheid blijft, dan ben ik fijn. Ja, sowieso gewoon. Dan kan ik center worden, misschien nog wel 30. We gaan nu gewoon echt jaar voor jaar kijken. Zeggen we gewoon, nou, heeft het nog zin of heeft het geen zin meer? Of heb ik nog zin? Volgende week ben ik er niet bij hoor. Nou, dan moet ik met de vrouw even een weekendje weg. Goed zo. Wordt zo, ja, heel goed. Rustig. Nou, dinsdag ben ik er wel weer. Erg te druk.